We zijn hier vandaag op Schiphol, een grote oefening georganiseerd door de Kmar. Twee grote vliegtuigen ter beschikking, waar allerlei casuïstiek is uitgezet voor ons. De eerste keer voor Bumper dat hij bij zo'n grote oefening is. We trainen hier met Defensie, met de Kmar, met politie-eenheden uit Nederland. Super gaaf om te doen. Super goed voor Bumper om hier in nieuwe situaties gebracht te worden. En te leren dat hij ook onder die omstandigheden zijn werk moet doen. Dus al met al een topdag op het schitterende Schiphol met een hele mooie lucht. Dus we gaan nog snel even verder, want we gaan daar nog een beetje trainen in het donker. Normaliter leiden wij zelf onze politiehonden niet op. Andersom geldt dat precies hetzelfde. Als je een beetje een hond hebt die wat rustig is. Politie, maak je bekend! Politie, maak je bekend! Hond ingezet! Deur open! Superman dat je ons uitgenodigd hebt. Hartstikke mooie trainingsdag gehad vandaag. Ja. Kun je misschien even uitleggen waarom je dit georganiseerd hebt en voor wie? Ik volg opleiding naar het gedrag van dieren. In de nieuwdanigheid heb ik stage gelopen bij de politie vanuit de Marche. En daarom hebben we een oefening voor georganiseerd. 8 scenario's. Wij hebben gewerkt bij de bouwketen, maar ook zeker in het toestel waarbij we geleidelijk kunnen werken in een vliegtuig, wat natuurlijk best spectaculair is. Ja. En ook hebben kunnen werken in de kleine ruimte bijvoorbeeld. Ja, ja, wij hebben het al super ervaren. Het was een hartstikke mooie leerdag voor Bumper. We hebben in een schitterende Boeing 737 volgens mij mogen werken. 747. 747 zelfs. Ja. Het was voor ons een topdag. Super dat je ons uitgenodigd hebt. Ja. En graag tot